Onder de finale is het stil bij het ordelijk hoers van Epke Sonderland op Belemmer. Logisch, want Heitemem Sonderland binnen naar Engeland aan reizigen om haar zoon in actie te zien. Met de bjordje zorgen we wolbeweging. De vlagen mee uit, want het goud is binnen. Daar moet je als buurt vanzelf wat mee dwaan. Ik hield al met mijn vriendin over van misschien is het leuk om rekstok te meiden of zo, met een pop erom, wat dan ook. Maar ik denk dat we zo de buurt even maar te versieren. En dan hebben we de vlaggen nu het nodig, dus ik denk dat dat heel mooi is. En in die, joert zorgen we het resultaat. Van de landelijke televisie ek reden om naar de Lemmer te gaan. De kranten springen weer oors op het goud van Epke in. Maar net alleen op de passen docht wat mij het succes van de Vriers. Op het Jereveen komt de bakker met een ludieke actie. De gouden Epke Sonderland Tom Poes. Nou, ten eerste vond ik het natuurlijk een fantastische actie van Epke. En ik heb een beetje ausjoen van een collega van mij van Tessel. Die maken gebakjes voor Dorian van Rijsselberg. Ik denk, nou, dat moeten wij dan voor u, Epke. Nou, en dan vond ik de gouden Epke Tom Poes, dat vond ik wel een leuk idee. Want hoeveel ben je er al verkocht? We gaan nou oer de honderden heen. Saab beziek het haast Elsenier in uw provincie op zijn eigen manier de fantastische prestatie van Sonderland te vieren. Maar degene die het nog wel het meest grutsk is op Sonderland is Sien Beppe. Zij is 90 hier en ze sjocht Epke geregeld dat hij op visite komt. Juster zijn ze de finale, met familie op de televisie. Epke heeft het geflikt. Goed zo. Ja, als je goud hebt, dan kan je trots wezen. Ja. Een trotse Beppe. Ja. Epke komt hier straks ik bij Mem. Oh. En wat zou het Mem dan zien hem? Nou, dat vind ik mooi dat het even komt. Ja. Okay. Ja, wat moest ook. Feliciteren. Oh ja, ja. En zei ze, god, wat heeft het geweldig hier. Ja, zeker. Maar dat zou het Mem ik Maar wel. Dat is ze kijk, ja. Ja. Ja.